Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Welkom bij de livestream van Omroep Friesland. Mijn naam is Freek Wijma en jongen is het Elke Dijkstra, oud-skipper van de Oude Zeug, IFKS en uw analist deze 3 weken. We schreeuwen wedstrijd die nummer 9. En dat is de wedstrijd op de Lemmer. Lemmer 1, zo die neemt wordt, want deze wedstrijd geldt eigenlijk voor de commissie van Ljouwert. Die had een eigen wedstrijdwetter. En die organiseren dus het geheel hier op de Lemmer. Wil de Lemsters aardig achterin zitten. Kennen die nou wel op tijd bij die lijn komen? En die stadlijn die leidt aardig vol al. En de scootjes die binnen op de rekening, want het is nog 4 treien. En daar is het schot. En we hebben geen toeters, dus het lijkt een correcte start. En daar zit Huzem al uit die startlijn bij. Lemmer het heegste op dit stuit. In het middenterrein. Snekerpan, die lijkt wat stil te vallen. En waar lezen dan de orenfavorieten? Ja, Albert Visser. Die leidt heel mooi als heegste scootje. Maar het Huzemerscootje komt prachtig uit de startwaai. Uit de midden. Gelijk al een mooie hichte. Vrij van alle oren. Heel op de baai. En dat zult betekenen dat het een heel kwad cruiserek is naar de bopperste tonnen. Daar zal dan ik wel wat spektakel ontstaan, omdat de scootjes nog heel dicht bij elkaar zitten. En we hebben de orenfavorieten. Het Jereveen had de gong er aardig goed in. Rent nou stadig bij de hele mannenwei. En helemaal rechts zullen we Grauw, de koprenner. Maar er zijn nog meer scootjes naast, want Akkerum leidt nog meer richting het strand. In zo'n kwad cruiserekje is het tegenwichtig om bakboord op die bopperste tonnen aan te komen. Maar je moet ik maar op die draaien kennen. En op die uit die vloot komen kennen. Huzemers had alle ruimte omdat het wan. Ik het vinden had een mooie vrije positie. Ja, de Snekerpan, die denkt, ik maak je wij, dit rent net goed, die gaat oerstag. Er zijn al meer scootjes oerstag. Het Lemsterscootje nog altijd. Daar rechts in beeld niet correct. Maar het veld wordt al uitgemassield. Dat is Grauw, zover ik het zeggen, die het echt oerstag al gaat. Maar die gaat achter de hele mannen en achter het Jereveen langs. Ik net heel mooi uit de startblokken. Maar de posities worden, zoals ik al zei, bepaald bij de eerste boeironding. Hoe stiert de wien daar? Sietse Brouwer. De hele week al net minder zield dan een 6e plakje. Zo hij dan weer een mooi slagmaatje hoort. De hele mannen kniept hem omheen. De fok valt in. Het liep even dat er oerstak woer, maar hij besluit toch om terug te zielen. Wat zijn zieke de orenkant van de maar op. En er zijn nog een paar scootjes die orenroute kiezen. Ljouwert, achter ons staat het nou ligt. En hier is een beetje zichtbaar hoe vier het veld uitemaal leidt. Onderwijs naar die bopperste tonnen. Ze komen van links en van rechts. En waar had dan aast de beste koers om de tonnen om te kennen? Ze matten onder deze boei del, dus ze matten hem stuurbord ronden. En dan komen ze een best wel een risicovolle slag, want
als je die tonnen ronde, dan kunnen er ook nog scootjes gewoon van bakboord aankomen waar je dan terug heen matten als je naar de onderwingse ton matten. Ja, dan lijkt de Zuidwesthoeken net eens zo raar. Want er zijn behoorlijk wat scootjes die achter hem deel matten. Is het dan de Zuidwesthoek die hier als mooist uit de startpositie komt? Ja. Akkerum. Maar de Zuidwesthoek gaat dan wel oerstag. Maar dat er dat net ietsje te betiet. Want als hij een gotje tussen die boei lid, dan komen er straks weer diegenen om die vlak achter zijn kont delt. En hier hebben we de Akkerum al. Kennen die de boei al beginnen? Die hier we dan net eens neemt. Die lezen er wel het dichtst bij nou. En dan gaat het er even om als ze op het tijd binnen. Ze lezen hoe stuurboord. En daar komt de Zuidwesthoek aan. En is er dan nog genoeg ruimte? Het lijkt erop. Het lijkt erop. Ze wegen er in elk geval al op. En ik... Pieter Meter van Akkerum dus als eerste om de tonnen. Vlak daarna de Zuidwesthoeken. En wordt hij hier hinderen? En dan hier ik het even fout, want het wie een bakboordronde. Hier even de verkeerde boei ervoor. Maar Akkerum, ja, dat je te vlagen al. Hindert. Ja, de Akkerumers werden nevens de Zuidwesthoeken net op tijd draait. En wat in de Akkerumers dwan. En is hier dan al de eerste klap voor de titelkandidaten? Want als Akkerum dit verliest, ja, dan is het zo goed als uitschakelen. Ze hier al een tredje in steen. Als er nog eens een tredje bij komt, dan binnen die uit het klassement. En het is duidelijk dat de Staremers dit kampioenschap net mooi hun zullen litten. Als eerst om de ton Akkerum, maar gelijk al een protest zien ze. Starem, Auke de Groot, de tweede eromheen. Jereveen, prachtig plakje, Sietse Brouwer, Astredde. En daar weer er alweer Douwe Visser van Snits. Die draait nou eens vierde om de ton. En daarachter Huzum, Grauw. En dit klinkt net goed, Jen. De hele man is er al omheen. Huzum als vijfde. Saïs Grauw. Dan hebben we de Lemmer. Die is echt om de tonnen heen. Nog voor de hele mannen. En dit wordt ook wel interessant. Want je komt hier een paar scootjes verschrikkelijk via Loeven. Ja, en ja, dat ken je dwan. Maar je mag de Sjen, de oren binnen verder wien. Het kan zo wezen dat Huzum, Grauw en Lemmer. En ze hebben straks ook de binnenste positie bij de boei. Gewoon de koprenners gewoon voorbij varen binnen terug. Ja, dan loef je in eruit. Maar spreekwoordelijk gaan de oren er dan maar de bonken van terug. Grauw helemaal naar voren zielt door deze manoeuvre. En daar liggen de Snekerpan, het Jereveen, de Zuidwesthoeken. Die zijn mooi vlot om het tonnen winnen. Nou helemaal aan de boetekant van het rak. En hoe komen die dan uit bij de onderste tonnen? Ja, dat wordt heel nieuwsgierig. Hier volgt straks wel een behoorlijke skifting. En de nummer 7 hier wel neemt Lemmer. Nummer 8 is de hele mannen om de bopperste boei. 9 wat zijn. 10 drachten. Al wie jenne wat. En als 12e mat nog om de boei heen. Ljouwert mooi Willem Zwaga. Oeh, en Sjugge 7. Grauw beziekt er dwars terug in te stekken. En laten ze die dan vliegen. Jenne Wout kiest voor een koers helemaal aan de bakboordskant. Ja. Dit wordt nieuwsgierig. Jereveen had het te keurig dien. En komt hier
boven de rest uit. Mat de Pietermeter voorlitten, maar daar zit er geen enkel bezwier meer aan. Maar komt heel mooi uit deze Grieberswaai. En wat gebeurt hier achter deze scootjes? Ja, Pietermeter moest toch het vinden wat tussen litten, want hij gaat er heel rom omheen. Hè? Maar hij had wel de snelheid. En kan waarschijnlijk rustig voor het Jervingen uitkomen, omdat hij volle mee gong had. Dan ziet ze Brouwer. En Schumares. Dan zie je gelijk het gatje wat tussen het vingen en Akkerem ontsteert. Akkerem kwam hij volle mee wien om die boei heen. Ja. Oeh, en je wordt het druk, hè? Je wordt het weer heel druk. Scootjes boord om boord. Je moet met beleid stuurd worden. En ik, Albert Visser van de Lemmer, beziek het hetzelfde. Hij looit haast wat onder die scootjes. Normaal is dat geen goede positie, maar als je met gongen onderuit zit, dan heb je kans dat je het vrije gat wil vinden. Grauw, de klassementsleider, looit hier heel beroerd. Hier. Die looit je net mooi. En ik, Snits. Die had wel meer vrije wien. Wils wel Huzem nog boven aan hem zit. Dan geven. Ja, die subtop die had last van elkaar hier bij die onderste tonnen. Dan hebben we als eerste om de boei gaan gaan. Akkerem, Pietermeter, 2. Jervingen, Sietse Brouwer. Lemmer, Albert Visser. Wol wat eronder. Starem, Zuidwesthoeken. En Snits, Grauw en Huzem binnen Wommetonnen. En de hele mannen. Douwe Visser van Snits. Vliegen hier fantastisch op dreef. Woen je toen, die dat een dag later weer. En wie toen wist van de titel, zijn negende SKS-titel. In elk geval pakken ze weer de bakboordskant. Pietermeter van Akkerem. Weer boppen in maar die de tweede bopperste tonnen. Mat nog een eindje trossielen. Volder in één keer nou de tonnen onkennen. Ja. En daar is het Jereveen ook al. Keurig voor Snitsdel en de Lemmer. Dat is geen probleem geweest. Wils ik de Zuidwesthoeken. De weg keurig ongesluit. Die weer wat eerder hoe gang, maar hier wat meer wien. En hier zullen we het veen. Giet hij dan voor de Akkeremsdel. Draait hij hem ertussen. Oer bakboord, ja. Kerst een heel lang tros zetten, ziet ze. Ja, ik snap wel, er was de boppen komen, maar daar kom ik een peer achter die jongen. Maar hij doet het keurig. Maar ja, Akkermans die doeken er gewoon tussen. Hij liet ik wel een heel groot gat vallen. En dan is maar te hopen dat het gat net zo groot is dat die oren-twaskoetsjes er ik nog weer tussen kennen. Maar hij doet het keurig, want... Weer de Zuidwesthoeken. Ja, en weer Akkerem. En toch, de manoeuvre van het veen komt Akkerem Sjurjere stil te lezen. En hier er geen enkel rucht op nee op de Zuidwesthoek uit. En zit er voor de tweede keer in een hele hachelijke situatie. Hè. Maar ja, je hoeft maar in reed vlagje. Ik voor meerdere protesten te loeken, maar ik zeg geen manoeuvres, ik zeg geen gebaren. Dus blijkbaar koe het al je krijgt. En dan hebben ik de Lemsters er al wat prachtig bij. Die binden toch ik prachtig mooi uitkaan. Ja, dan verspielt het Akkerem hier dus de koppositie aan het Jereveen. De Zuidwesthoeken komt er al heel dichtbij en ik de Lemmer. En daarachter
dan virtueel, of laat ik dat zo duidelijk mogelijk zeggen, nou de nieuwe nummer 1 haast denk ik, dat ben de snitsers, de snekerpan. Oh, de grauw is alweer een beetje opgekomen, dus ja, laat ik het virtueel maar hele soort jekjes om beide kanten zezen. Nou, wat denk je van Heerenveen? Op nummer 1. Ja, die komt ik heel mooi dichtbij. De kotje weer nog wel wat krutter, maar die nestelt hem volle steviger nou in de top 3. En Grauw, die verspillen die toch wel punten, ja? Ja, in tegenstelling tot de Jenne Woldsters, want die hebben in deze slag even 4 skippen verslaan. Die ben 4 plakken omheen gekomen. Wat zijn? Ik een plakje omheen gekomen. Dat geldt ik voor Huzum. En Grauw, ja, dat wordt wat minder. Nou om de tonnen heen, dat wordt dan op een njogende plakje de hele mannen. En dan moet Grauw nog komen. Douwe Visser van Grauw voor eerst op het 10e plak. En dat maken we dan rustig een verrassing nemen. Ja, want het is zoals wel zien waar en wien. Het is de piepsterskoetjes ben maar zo waar toch wel in het voordeel. Achter Grauw zullen we dan nog drachten nou om het tonnen draaien. En daarachter Ljouwert. En dan loopt er weer een prachtige baan hier. Commissie Ljouwert had het is dan een songlas, zoals het heet, maar het lijkt het haast wel een gate. Mooi 12 vaderwiense rekken waar ik van alles nog gebeuren kan. Dat zien we nou dat de snitsers dan gewoon over de Zuidwesthoek heen rieden, zeker rennen. En wat een hegere koers kiezen en beziek je dan romte bij de ton te krijgen. Concentratie daar bij de vak bij Harm Brouwer, de tweelingbroer van de skipper. Dat lijkt het haast niet jongensboek, hè? De tweeling die het schip overneemt, waar hij dik jaren op ziel had. Pieter Brouwer weer in zijn carrière op de Gerben van Maan 3 keer kampioen. En wat zullen deze jongens daar graag een envelop doen willen. Ze zijn nog jong, ze hadden leeftijd mee. Dit is de tweede onderste tonne, dichtst bij het gemaal. En dan kan de hele vloot weer naar Boppen, naar de tonnen met de gielepet. En dan hebben we er een route op zitten. De vensters lezen het dichtst bij de tonnen. Behouden dus de leiding, ook in dit tweede vaderwiense rek. De Grauwsters, dat zeg ik verkeerd, de Akkermers, die lezen nog altijd op het tweede plak. En daarachter begint het in wat te dreuwen, want waar blijft de snekerpan? Waar lezen die ten opzichte van de Lemmer? En ik Jenne Woord wat hem meldt. We kunnen even naar de track and trace zien. Die had het oerzicht. Zien we dat Heerenveen nog altijd eerste leidt voor Akkerum. En dat Lemmer en Snits en Ekhuizen om het knokken binnen voor plakje 3 of 5. En hier kan wel weer eens wat gebeuren. Het is, ja, het veen eromheen, Akkerum en daarachter de Lemmer. Snits meldt zich alweer prachtig. Is nou Boppen de Zuidwesthoek aan. En de Zuidwesthoek draait wat onder de Snitserpan. Ja. En dat is net zo heel voordelig. Jenne Woord, kan die dan het gat indoeken? Is er genoeg ruimte? De Huzemers zit daaronder. Die hebben al eerder zien laten dat die geen gatjes vallen litten, maar krijgen ze genoeg ruimte? Ja, draaien ze. Omheeg. De Huzem had rucht, Jenne Woord net. Maar als Huzem Jenne Woord net raadje kan, ja, tje.
Ken Jennewoord de boei beginnen. We zullen Nee, hè. Lang net. Nee. En dat is het stuurmanschap van Johannes Meter van een week bezocht Pieter ertussen te komen, Pieter Meter. En die romte lieten ze net. En nou is het door hetzelfde trucje mooi Jennewoord. Prachtige start. En daar is ik Grauw alweer. Ja, die profiteert ik weer van deze situatie. Grauw komt alweer prachtig opzetten en mengt zich alweer in de middenmoot. Daarachter hebben we wat zijn nog. Op nummer 8 en Grauw op 9. Maar daar heb je maar wel ontekenen dat Jennewoord er tussenuit zakt. Want Jennewoord maar draaien. Die ziet een helemaal mis. Ja, de achtereind van de vloot Drachten en Ljouwert. Die konden dit kampioenschap duidelijk net meekomen. Ja, ze zijn alleen nog lang waar, nog achterharden. Maar dit ben wel degelijk de nummer 12 en 13. Nummer 11 en 12 mag ik zeggen van het klassement. Lang waar blijft 13e. Veen. Heger op, maar Akkerum er vlakbij. En Lloyd wat gunstiger nou bij deze ton. En had Heerenveen hier dan het rak te roem naam? Komt die te roem op die tonnen on? En is het de snekerpan die het minder meters zielt en daarheen kroept? Het lijkt er een beetje op. Ja, duidelijk. Douwe Visser van Snits. Hier met de aanval. Akkermers had wel rug van paard. Je schuwt. Ja, ben ze boord aan boord. Misschien is het mooi om daar nog even de camera erbij te horen. Nou, nee. Akkerem kniepte me gewoon. Ja, zo hoeven het eens. Die kniepte me gewoon boppen. Ze moeten de ton bakboord lezen litten. Het is Akkerem dat de koppositie oerneemt van het VN. Mooi de ontekening nog steeds dat het protest van de Zuidwesthoek nog steeds teruggeeft zoals het lijkt. Want de vlaggen hangen nog steeds in het wand. Snits zielt hem heel scherp aan. Daar zullen we de fok al inval. Ken Douwe Visser van Snits deze ton berennen. Hij maakt het in elk geval je meter te volle. Hij hier even de wind van Akkerem in tuig. Dat zal het klapperen van de fok Westha. En hij krijgt nou weer de gong. En ik, Douwe Visser, zielt je prachtig om de bovenste ton heen. Maar dan, Wils Douwe Visser als nummer 3 om die tonnen komt, hebben we vlak daarachter een interessante situatie. Want Grauw, Huzum, de Lemmer, er zijn alle scootjes die daar ik omheen machine, daar is de Lemmer ook al en die had wel gong. Huzum maakt nog een slag meidje. Grauw is al door de wingang. En doet Lemmer nou onder de kont van Snits terug of doet hij dat? Nee, want er zit nog meer scootjes. Lemmer kiest ervoor om boven het tuig van Snits uit te zielen en had ik volle meer gong. Had er dan niet genoeg gong om Douwe Visser, zijn broer, even oordekken te kennen met zijn tuig. En hier, Huzum en Grauw. Die knokken nou om de positie bij de eerstvolgende ronding. De Huzumers kniepen ertussen. En Grauw kniept ze omheen. Hoe komt dit? Ken alle keer precies. Wils de Huzumers ik een vlagen in het wand ha. En wie dat dan Tjenne wordt? Of is er nog een andere situatie geweest? Dat hebben wij net mooi gekregen. Huzum nog correct 5. Grauw al op een 6e plak. Ja, alle toppers melden haar in de kop van het klassement. Iedereen die nog echt maar een beetje zicht op die titel had, die zit ook in die kopgroep.
Ja, Jenne Woord. Die zielen hier nou gewoon daar vlak achterom op het zonder plak. Had hij dan een heel vlug strafrondje dien? Of had hij de tonnen gewoon lisselen? Nou, ze maaien net een strafrondje die in Ze matten die boei op nij rond gaan. En blijkbaar hadden ze dat zo vlot in dat ze er toch weer omkomen. Het veen. Mooi erachterom. De snekerpan en de lemmer. En al een mooi handje uitroen binnen de akkermus. Die hebben we nou echt een beetje de gang te pakken. Maar die hij in elk geval wel wist een protest zien. Dus dat wordt nog even spannend. Dat die protestvlaggen echt de finish oergeert of net. En mocht dat net zo wezen, dan doe ik de akkermus weer volop mooi voor de prijzen. Daar is de bovenste ton alweer. Maar hij kent door hem heli. Krijgt de wie nog wat gunstig. Zoals er nou zielt, liep het er hem net de heli her. Dan mat er nog een slagje. En als je die wat te let maatje, dan kun je maar jeder bedenken om wat jeder hoe start te gaan. Ja, hij helpt hem net. Akkerum, nou, hij krijgt hem toch even zeggen even de fucking val. Dus het zit er dat er hem heel min krieg even. Maar dit wordt spannend. Kan er het oprijden met een opzitterke? Of maakt er toch nog een slagmeisje? Het wordt spannend. Nee, hij redt het net. Akkerum nog een keer roestig. Ja, en dan... Hoe dicht kan het veen erbij komen? Want dit bij meters, ja, zo vlak bij de boei 2 keer roestig matten. De vensters die zielen over het algemeen wat voorzichtiger, wat roemer. Dat kost echt wel eens meters. Maar in dit geval zou hun het wel eens winst opleveren kennen. Want als zij volle vaart wol die tonnen in één keer onkennen, zouden ze wat dichterbij komen kennen. Al lijkt het er dat in dit shot er net echt op. Maar we zijn er nog net. We zijn er nog net. Met wel 2 kwarte slaagjes, hè, die er hebben. Nou, het gat is toch heel groot, ja. Wij willen misschien ik wil dat het wat spannend wordt, Freer. Maar dit is toch... Maar ja, de gong is er wel helemaal uit, ja. Hij verspeelt het hoe dan ook meters. Ja, dit kost de meters. En wat betekent dat ten opzichte van Snits en Lemmer? Kan die daar dan ik misschien van profiteren? Want zo hard gaat het net meer. En dus je wil net te vaak manoeuvres met je te hoeven, want dat remmend ontiegelijk mij dit waar. Nog altijd op 1, Pieter Meter. Het Jereveen. Sietse Brouwer. Dacht ik, hoe dan ook, goede zaken voor het klassement dat het zo bloedt. Keurig tweede plak voorlopig. Maar kan die voorbluwen? Ha, daar komt de snekerpan. Van de andere kant al. En ik grauw. Die had een slag naar de wal te maken. En shit, nou ik eens even. Liek het dat Snits meters oorzield had. Want de grauwsters binnen volle jaar door staan gegaan. En dan komen haast terugstandig op die boeien. Ja, dan komt Grauw ik weer goed dichterbij. Grauw nam de gok, trok direct oer start te gaan. En had dan toch misschien het gelok van een hele gunstige vlaag daar. Dit is hier echt zenuwenwerk, hè. Want Douwe Visser mat nog wel achter het Vindel. Hij had ik geen voorrang. Maar is er nog heel tijd dichtbij. En dan ben ik benijd waar de Lemsters nou zitten. Sure, ze kennen al haast gelijk achter de Jereveen om de boei heen. Wil het Jereveen's de scootje ik net zo volle gang had. Ja, er zitten hier hele verrierlijke vlagen op de markt. Maar zo draaien gaat ik net zo hard meer, hè?
Akkerum leidt haast 1 minuut 21, nou haast exact 1 minuut 21 voor op het vingerste scootje. Dat is twad om de boeigong. Snits, Douwe Visser, leidt vlak achter het vinger. En Grauw Daar is Grauw al. gaat Dus weer een positie winst voor Douwe Visser van Grauw. Van 10 naar 6 naar nou mogelijk het 4e plak al, want die binnen voor de Lemsters. Goh, je wilt strijden ja, om de titel. En dit kan wel eens hele dure puntjes wezen voor het scootje van Grauw. ja en duur in de zin van positief. Ja, Ja, Douwe Visser van Grauw en zijn bemanning zielt er prachtig doorheen in het jaar. Tactisch echt schitterend wat ze doen. Ze sjuggen over het wetter, ze sjuggen de vlagen. En ja, misschien ik een beetje mazzel. Soms, maar als je vooraan in het klassement zit, dan heb je net altijd mazzel. Dan ben je gewoon een betoefdskipper. Boord om boord, haast maar de Lemsters. En waar sjuggen we het verschil in het voeren van de fok? Akkerum de fok te Loevert. En schijnt er nou al een mooi brieskind te haaien. En rent ik weer een lietsbitje uit op de nummers 2 en 3. Ik Grauw had er mooi wat wien in de fok, ja. Dat sjuggen ze bij Snits nou ik. En daar ligt het ik dat de loert erin gaat. Of lieten ze hem nog maar wat klapperie. de meesten staan klaar op het voordek, maar ik zie nog geen actie. Ja, en deze zielen natuurlijk ik mooi voor de wedstrijd. Dat is Ljouwert achterin. En de hele mannen. Welke als 8e om het tonnen heen gang. Achter Jennewoord. Kunnen we hier dan ook constateren dat Jenne Woord vliegen hier nog de nummer 2 in het eindklassement hier dit seizoen toch wel wat aanvalt? Ja, het is iedere jaar wordt er rekening bij hem houden. Het is zuur een beetje het Joop Zoetemelk effect. Nou, zo vaak is je net tweede west, maar altijd toch wel mooi bovenin. En ja, dit hier zakt het er trouwens behoorlijk uit. Wil ze toch zeggen dat Grauw behoorlijk Snits bedriegt. De nummers 1 en 2 van het klassement. Snits wat opstuurt om de Grauwsters erachter te horen. En het Veen toch een beetje afstand van Snits neemt. Maar waar is de wien? Het Ja. lijkt wel als ze helemaal stilvallen daarvoor in. Ja, het is heel waarschijnlijk nog 1 keer hier op de onderwinse tonnen. Dan nog eens een keer naar Boppeta. En dan voor de wien vinden ze hier. Maar ja, waar is de kotter nou? Ja, die loopt al volle 4 nog onderin. Ja, die gaat nog net op zijn plak lezen. Dus ja, we mooien nog langer terug. Dus hoeveel ronden liet de wedstrijdcommissie van Ljouwert hier op het schip van de 7 wolven nog terugvaren? In elk geval nog 1 kruisrak. Wil ze zelfs zeggen dat het veen je gijpt. Dan betekent dat de wind alweer uit een hele andere hoeken waar komt. Ja, dan kan er nog van alles gebeuren. Het veen had de wien heel anders dan de Snitsers. En ik het Snits. En ik Snits gooit, ligt het nou wel het tuig om de andere kant. Grauw leidt goedenste skip van deze fjouwer. En hoe zit het met de snelheid van Heerenveen? Hebben ze nog genoeg om dat tweede plakje vast te houden? Maar Ze lezen wel gunstig in elk geval. Maar is Grauw dan Snits voorbij? Voor eerst liep het net zo dat Grauw gewoon wat voor de veilige kant kiest om wat meer in de boeten te zielen. Maar Snits zit wel volle leger, ja. Dan zouden we even over de achterkant van het schip in de jam hadden. Want ze
varen straks de boei. Ja, er wordt al wat roppen. Ja, dit met shot, maar ja, nee. Grauw loopt voor de Snekerpan op dit stuit. Vrij voor, dat is een lijnloeke oer achter het helmhout ten opzichte van de snitsers. En dat de snitserpan, doekt hij dan in dat gat? Nee. Grauw helpt de Snekerpan in een Vaardewiensrak. Ja. Toch nog weer een positiewisseling. De beide Douwe Vissers wisselen van positie. Grauw nou trede, Snits vierde. En dan nog Grauw in een weer hele goede zaken voor het klassement. Ja, dan zie je toch met het lichte waar dat er van alles gebeuren kan. Ja, ze komen zelfs de vensters heel dichtbij. Dat de Wien komt van achteren. Hij skifte en kwam wat on en Grauw hier het jedder in de gaten en hier jedder het tuig. Hier die vrije Wien, wat die oren net hielden. En komt dan in één keer in de Vaardewiensrak Snits voorbij varen. Ja, en de nummer 2 is ik gevaarlijk. Want Grauw is echt op oorlogspaadje. Ja, dit is prachtig hier. Als Doens in de Zwaan trodden maar hinnen. Dit nemen ze nou spiegel in, hè? Dit noemen ze spiegel in. Dit is gewoon op puur verdediging. Op je positie. De oor net loslitten. Maar elke keer weer mooi draaien. En beziet je boven het tuig van de oren te draaien. Ja, de jongen die daar op dit stuit het meest van profiteert is Pieter Meter. Bij Akkerum. Alleen die had orenbibberages, want die had nog steeds geen idee of het protest in hem trots wordt of net. Ja, en als je dat verliest, dan had hij helemaal een beetje prachtig zield voor niks. Ja. Nou, dat komt er al aan. Het gaat dus net groter man. Nee, die had echt in 2 slagen is die door de margong. Terwijl deze er wel fjouwer meer maken had. En hij leidt op bakboord. Dus hij kende ze net rikken. Hij kan vol met snelheid om die boeien aderen. Tenminste in één keer bezielen. En dan komt er behoorlijk dichtbij, hè? Want de Snekerpan, of valt die had, ja, die moet vallen. Ja, die moet vallen. Snits. Boe. De oude visser van Snits die is hier de dupe van het spiegelje. Want de lemmer is dichterbij kwam. En Albert passeert zijn broer Douwe. En dat zal de neef Douwe weer prachtig vinden. Want weer een puntje tussen hem en de achtervolger in het kampioenschap Douwe Visser. Ja. Jongen. Dan hebben we toch nog aardig wat wisselingen in die laatste rakjes. Die we net verwachten hier. Ja, ik ken we hebben wel hele mooie wedstrijden gehad. Maar Lemmer Ian komt zeker in de top 3 hier. Wat een prachtig gevecht. En dit is alle keer in het voordeel van Douwe Visser van Grauw. Want en de Lemmer en de Snekerpan achter hem. Jereveen maar 1 plakje voor hem. En dit scootje. Dit is nog maar de vraag. Of die de overwinning gunt wordt of dat die straks de protestschema nog in matten. En dan precies wachten op de laatste ton. Het allerlaatste moment wat Koerhazen benut. Spanning erin houden. En dus gaat Pieter Meter op naar de finisheren op de Lemmer. Een klapje omheen. Hij maakt nog even bij het publiek del. Troddewien. En dan oer de finishstreep. En dan vreeg ik me af waarom dat nodig is, om die vlaggen zo letter in te loeken. Ik bedoel... Blijft het echt voor u spannend? Ja, maar ik bedoel, zij passeren het skip. Ik bedoel, ze weten dat ze de finish erin loeken letten en in gaan loeken. En ja, waarom... ja, dat maakt het voor hetzelfde, missen ze het. Maar reglementair is het wel. En nou ben we straks, ik benijd hoe het
er juicht wordt. Ja, er wordt al zwaaid naar het publiek, maar hoe het er juicht wordt, daarin kunnen we straks wel even aanlezen dat ze wist van de zaak binnen, ja of nee. Maar het protest wat nog boven hun holle hingert. Ja, dan vierten we hastrolle commotie de achtereind nog even. Of tenminste de middenmoot. Jenne Woord. Het is net echt vergeten. De spanning zit natuurlijk voorin. En die zien het dan ook even het omdenken in de beslissende fase van het kampioenschap. Ja, deze man die gaat aan op zijn derde dijtitel. Pieter Meter won al op Jenne Woord. Wie de beste op Langwar. En is hier echt de beste op Lemmer 1. Maar. Het is net heel uitbundig, Freek. Hier, deze man beseffen zich duidelijk dat het net een overwinning is die helemaal vrij van risico is. We waren een lengte of 2-3 van de ton af en die kreeg hem samen mooi. En dan is het hele veld eigenlijk dicht en we hadden nog wat snelheid. Ik denk, ja, ik heb geen keuze meer. Of ik doorboor Zuidwesthoek, of ik moet maar proberen er voorlangs. Tenminste maar draaien, dat hij zo weinig mogelijk hinder van me heeft. Maar hij had gewoon meer snelheid. Toen wij draaiden lagen we ook stil. Dus hij had de recht van bakboord, dus hij volledige recht natuurlijk. En ik heb hem wel meteen vallen laten. Ik zei, vlieg maar lekker door, want ik ben daar gewoon fout, laat eerlijk wezen. Maar je durft ook niet een andere keuze te maken. Dan denk ik nou naar beneden sturen, dan boor ik Zuidwesthoek ook. Dus de komst even in de fuke. Hij had wel een vlakje ophangen naar mij en reglementair had ik gewoon gelijk. Er is ook niet moeilijk over te doen. Dus ik ben nu overgeleverd aan de genade van wat hij wil. En dan de uitslag van de 9e wedstrijd op de Lemmer. Net het eerste plak dus voor Akkerum. Zij verliezen het protest. En dus de eerste dijtitel voor het Jereveen. Op het tweede plak eindigt Grauw. Tredde wordt de Lemmer. En Snits wordt vierde. Op het laatste plak eindigt het scootje van Ljouwert. Hey meisken! We zijn de eerste worden! Hey! Ja, dit is dat is mooi naar boven blijven. Mooi hè? Ja, hoe is dat? Ja, geweldig natuurlijk. Ja, dit is de eerste overwinning. En dat wonen we graag. Dat is het doel. Ik dat we een wedstrijd winnen zoen. En dat is nou leuk. Dus ja, dat vind ik geweldig. Ja, dat is lastig zeker. Dat je winnen om die hutten erbij te vinden, of net? Ja, tuurlijk. Je werkt je hut voor. En ja, voor zulke momenten doe je het. En dat het dan de slag hebt in zo'n reeks. En ja, het is machtig mooi. We doen gewoon mooi, prachtig, ongelooflijk. Het klassement na de wedstrijd van Lemmer 1. Op 1 Grauw 20,8 punten. Op 2 het Jereveen 26,9. 3 Snits 27,7. En de Lemmer op 29 punten op het vierde plak. Die vier strijden nog voor het kampioenschap. In het klassement blijft op het 13e plak staan Langwar. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Heima en Hielkema.